Hoi en wat super leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering Bloemschikken. Ik ben Karin Tukkus en ik leer jullie alles over bloemschikken. En we zijn in het thema kerst. Ik heb een glitterjasje al voor jullie aangedaan om helemaal in de sfeer te komen. De allereerste kerstvideo en ook gelijk een extra video. Omdat we vieren wat het ook nog eens een leuke aanbieding. Dus om even goed van start te gaan in al leuks. Heb je er zin in, doe alvast een duimpje omhoog. Het abonneren op dit kanaal is helemaal gratis. Dan blijf je op de hoogte van alle leuke video's die ik maak. En wil je dit pakket van vandaag bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebemis.nl. Wees snel bij, want op is op. Denk je nou, ik ben nog lang niet toe aan kerst. Het is me veel te vroeg. Ik vind het wel heel leuk, maar dat mag nog wel even wachten. Je kan de gewenste datum aangeven. Dus zeg je, ik wil hem vast na Sinterklaas of de week voor kerst ontvangen. Dan kan je dat gewoon aangeven. Maar ik vind het al wel heel erg leuk om dit met jullie te delen. Dus ik zou zeggen, laten we gauw gaan beginnen. Ik ben wel even nieuwsgierig voor we gaan beginnen. Zit je al in de kerstsfeer? Heb je er zin in? Zit je er nog niet in, maar vind je het wel heel leuk? En wanneer? Tof je alles om in kerstsfeer, hè? Laat even hieronder een reactie weten. Dan weet ik ook een beetje waar jullie ongeveer zitten met jullie kerstgedachten. Mij kan het niet vroeg genoeg beginnen. Ik hou van kerst. En ik vind het dan ook heel erg leuk dat ik deze video's al lekker vroeg met jullie kan gaan delen. Om al een beetje in die sfeer te komen, hè? Dus ik zou zeggen, laten we gauw gaan beginnen. Ik heb een heel mooi neutraal pakket vandaag voor jullie. Zodat je hem aan iedereen kan hem gewoon aanpassen zoals je zelf wil. Want je hebt vaak wel thuis wel mooie kerstballen of een bepaalde kleur. Dan kan je dat heel makkelijk toevoegen. Dus iedereen kan hem naar eigen stijl en wens maken. Ik heb een heel leuk onderbod. Het is van mangohout. Echt mooie kwaliteit. Kijk, echt prachtig. Met een ster eruit. Ik heb ook lampjes, want die mogen natuurlijk niet ontbreken. In een mooie slinger. En kerstgroen natuurlijk. Jongens, dit ruikt alweer zo lekker. En wat mooie bloemen. Dus ik haal jullie even iets dichterbij, dan kunnen jullie precies zien wat ik doe. Ik heb hier dus een heel mooi onderbord. En hier gaan we een mooie toef mee maken. Ik heb ook mooie decoratie, heel neutraal. Maar natuurlijk ook wat bloemen. Allereerst ga ik al het kerstgroen in kleine stukjes knippen. Het is geen moeilijke video, wel een hele leuke video. Ik heb bijvoorbeeld ook wat mooi gipskruid droog, mooi in. Alle materialen drogen mooi in. Als je er een beetje kleur aan wilt toevoegen, is limonium. Wil je dat niet, dan laat je dat gewoon uit en hou je het in de witte sfeer. Maar ik vind het wel leuk, wat steeneik. En een mooi disseltje, dus eventueel krijgen we in blauw ook mooi. We gaan deze toef echt verfijntjes maken. Dus we gaan eventjes de steeltjes een deel vrijmaken van kerstgroen. Want dan wordt hij iets minder grof. En ik vind deze heel erg leuk om ergens tegen een muur in de keuken of op een kast neer te zetten. Heel erg leuk in de kerstsfeer. Hè? Dus je maakt even de steeltjes allemaal vrij. De bloemetjes ook eventjes klein. En als je dat klaar hebt, dan gaan we toefjes maken. Dat doe je als volgt. Je pakt gewoon wat bloemetjes bij elkaar. Je hoeft niet altijd hetzelfde te pakken wat je zelf wil. En dan doe je er gelijk eventjes een draadje omheen. Ik gebruik je gewoon dun corsage draad voor, maar het is straks makkelijk bij elkaar te pakken. En je houdt dus gewoon een steeltje over. Dan ziet dat er zo uit. En dat mag je doen met al het kerstgroen wat je hebt. Ja.
Dan pak ik het touw erbij en ga ik bepalen hoe lang ik het touw wil. Ik doe hem iets langer dan de plank, want dan kan ik ook nog een mooie lus maken. Dus zo lang knip ik hem af. Dan weet ik dat ik die lengte ongeveer moet aanhouden. En dan hebben we ook nog ruimte over. Ik pak even het grootste toefje voor onderaan. En dan pakken we wikkeldraad. En die wikkelen we eigenlijk omheen. We maken dus een mooie toef. Maar wel mooi subtiel. Begin maak ik even goede wikkeling. Even 2-3 keer eromheen. Zorg dat het ijzerdraad niet uitsteekt. En als je dat klaar hebt, pak je het volgende toefje. Als je het steeltje iets te lang hebt, knip je hem weer af. En soms is het ook mooi, ik heb ook wat zonder kerstschoen erbij tussen. Om die er dan zo tussen te leggen. Dan maak je weer even 2 wikkelingen en dat doe je over het steeltje heen. En zo wikkel je de toef verder. Je kan het ook doen met alleen kerstgroen, is ook heel erg mooi. Dan leg ik er weer een toefje tegenaan. En maak ik weer een wikkeling. En op deze manier maak je altijd een toef. Wat voor soort toef je ook maakt. Zo wordt hij altijd eigenlijk heel erg mooi. Je kan het met veel verschillend materiaal doen. En dit is wel mooi winters. Toch een beetje subtiel wat kleur. En hoe dichter je ze op elkaar bindt en hoe dichter je en grover je de toeven hebt, hoe grover jouw toef ook wordt. Als je dan aan het eind bent, maak je even een flinke wikkeling met het ijzerdraad, zodat hij even goed vast zit en dan knip je het af. Je maakt ook gelijk even straks een mooie lus en dan wikkelen we hem mooi af. Maar eerst eens even een goede wikkeling van het ijzerdraad en dat knip je af. Kijk hoe leuk dit al wordt. Echt prachtig. Je kan er straks voor kiezen om door het gaatje heen te halen. Maar je kan hem ook gewoon aan het touw vastmaken. Dat ga ik doen. Vind ik wat makkelijker. Je maakt dan eerst een lus met jouw touwtje die je er nog aan hebt zitten. En dan pak je een nieuw stukje touw. Dit knip je dus af op lengte, Pak je een nieuw stukje touw. Je kan ook trouwens eerst even een ijzerdraadje doen. Dan blijft hij wel misschien wat makkelijker en steviger zitten. Dan weet je gelijk hoe groot jouw lus is. Even voor de handigheid. En dan gaan we dus afwikkelen met het touw wat je nog over hebt. Zo heb ik een lusje gemaakt. En kan je met dit gedeelte een wikkeling maken om helemaal mooi af te werken. Dan kan je er even een knoopje in leggen, maar je kan ook aan de achterzijde even een klein beetje lijm doen. Dan heb je hem gelijk mooi afgewerkt. Heb je geen lijmpistool, dan pak je gewoon dan maak je er een knoopje in. Kijk, dat is klaar. Je kan hem gewoon om de lus heen halen. Dus die haal je er gewoon doorheen. En dan hangt hij eigenlijk al heel mooi goed. Je kan hem helemaal zo heel leuk om zo neer te zetten. Je kan hem altijd nog een beetje bijbuigen, zodat hij een mooie model valt. Vaak moet ik ook eventjes een modelletje krijgen.
Ik vind het heel erg leuk om lampjes toe te voegen. Nu heb ik hier toevallig een lichtslinger met heel veel mooie accessoires die er heel leuk bij passen. Nu vind ik het een beetje veel om het in het geheel eromheen te doen. Maar ik vind de lampjes en het zaal wel leuk in het sfeer. En de sterretjes en dat soort dingen ook. Dus die ga ik even loshalen. Het zit eigenlijk gewoon met een draadje eromheen. Dus dat is makkelijk. Je kan het even ook met een tangetje doen, maar je kan ze er ook gewoon eigenlijk zo afhalen. Dan kan je eigenlijk net zoveel erop doen als je zelf wil. Maar de materialen zijn gewoon echt super leuk. Denk bijvoorbeeld hier bovenaan een mooie dennenappel. Nou, die kan je gewoon even erop lijmen. Het droogt ook allemaal mooi in, dus je hebt echt een hele kerst lang plezier van. Ook leuk om aan de deur te hangen bijvoorbeeld. Die sterretjes vind ik ook heel leuk. Je kan het ook op het hout nog extra lijmen. Maar zeg je van, ik wil het houtplankje later nog graag weer gebruiken. Hè? Dat kan natuurlijk ook, hè, om wat leuke hapjes of misschien als broodbordje. Dat zie je ook erg leuk. Dan kan je ze ook gewoon zo tussen lijmen. Net als de kerstballetjes zeg je van, ik wil de toef al wel vast een beetje in winterse sfeer. Maar ik vind de kerstballetjes iets te vroeg. Plak je die of lijm je die er gewoon later in. En doe je eerst alleen de natuurlijke materialen bijvoorbeeld. Of als je gewoon meer van natuurlijke dingen houdt. Dat is zo leuk aan deze. En misschien heb jij thuis wel een speciaal kleurtje. Dan kan je eventueel ook nog andere kleuren kerstballetjes erbij in doen. En het lichtsnoertje kan je dan aan het eind los omheen doen. Zeg je van, ik wil het wel in het geheel eromheen doen. Geen probleem, hè. Doe wat je zelf leuk vindt. Dat mag allemaal. Het is geen goed of fout. Doe je ding. Juist leuk om je eigen stijl te doen. Ik doe wat voor, maar het hoeft echt niet precies na. Ik hoop juist dat ik je ideeën geef. Knip dit trouwens ijzerdraad niet met echt een bloemschiktang, want dan heb je hem heel snel stom. Dit zijn alles knippen, dat is echt ideaal. Kastje van het lampje kan je er gewoon aan plakken met bijvoorbeeld een plakbandje of met een tapeje. Zo doen dat je hem in het geheel doet, maar je kan ook alleen de toef doen. En dan is hij klaar. Hij is ook heel leuk om bijvoorbeeld de namen op te schrijven en bij je deur neer te hangen. Buiten. Welkom en bij op. Wie er woont, ook heel erg leuk om cadeau te geven. Of om in huis ergens tegenaan te zetten op een kast. Of misschien wil je me ophangen aan een deur. Net even anders dan anders, maar heel erg leuk. Wil je naar de onderkant echt vast hebben, dus dat hij niet loshangt? Ik vind het juist een heel leuk effect geven. Maar wil je hem nou aan de zijkant hangen, kan je er een klein drupje lijm achter doen. En dan zal die blijven vastzitten. Dan valt hij wat meer schuin en zie je die sterren goed. En eventueel de namen.
Wil je het pakket nou van vandaag bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Je kan een gewenste datum aangeven. Ik hoop dat jullie dit weer een leuke video vonden. Laat het hieronder weten. En vond je het leuk, doe een duimpje omhoog. En dan zie je mij de volgende keer weer. Doei!